Waar nu 2/3 van de mensen wordt gecremeerd na hun dood, was dat vroeger natuurlijk anders. De mensen werden begraven, vaak op kerkhoven. Maar vroeger had je als niet-katholiek daar eigenlijk geen plek, want dan moest je ergens anders worden neergelegd. Maar ook in deze mensen werd gedacht. Tom, waar staan we hier? Ja, dat klopt. We staan hier eigenlijk tussen Blerik en Maasbree in. En hier hebben wij de gereformeerde begraafplaats. Gereformeerd was voor die tijd een term voor alle mensen die niet katholiek waren. Ja. Of die niet geïdentificeerd konden worden. Dus bijvoorbeeld mensen die verdronken waren in de Maas en die ze niet konden identificeren. Ja, wie weet wie het was. Dus dan werden ze voor de kerk was zo streng. We moesten zeker weten dat ze... Okay. Ja, zo zeker. Dus ook bijvoorbeeld kinderen die niet gedoopt waren. Omdat ze gewoon te jong overleden zijn. Die kwamen ook hier terecht. En ook mensen die zichzelf van het leven hebben beroofd, die hadden ook niet meer het recht om op een katholieke begraafplaats te worden begraven. Mm-hmm. En die werden dus allemaal op een gereformeerd kerkhof neergelegd. Ja, ik begrijp ook dat de mensen tijdelijk zijn begraven. Ja, dat klopt. In de Tweede Wereldoorlog zijn hier ook Duitse soldaten begraven en die zijn daarna weer herbegraven in IJsselstein. We zitten hier op een overgang, een landschappelijke overgang. En daarvoor heb ik ook deze kaart meegenomen. Mm-hmm. Dit is een hoogtekaart. En rood is hoog en groen is laag. Ja. En die stip hier in het midden, dat is precies waar we nu zijn. Okay. Dus we staan precies op de grens van laag naar hoog. En we zien hier ook dat dit is een beetje woeste grond. Dus het was eigenlijk een beetje van... Ja, we willen het niet op de landbouwgrond hier hebben. Mm-hmm. We willen het ook niet in de moeras daar hebben. Want ja, dit is waarschijnlijk een plek die mogelijk al eeuwen in gebruik is genomen. Na de Tweede Wereldoorlog in de jaren 50 is dit toch wel verloederd. De gedachtegangen veranderden. De algemene begraafplaatsen werden meer de norm. Ja. En in 2002 is het in eigendom van het Limburgs Landschap gekomen. Ja, een houten kruis als symbool, hè? Ja. Ja, want hier ligt helemaal niemand meer. Alle graven die zijn nu geruimd. Ja, dus we mogen hier ook wandelen, zeg maar? We mogen hier gewoon zijn, we mogen hier gewoon lopen. Het is alleen maar ter gedenkenis van natuurlijk al de mensen die hier wel hebben gelegen. En misschien ook wel het pijn dat hier is geweest van de mensen die dus... zeker die moeders die een kindje hier hebben moeten begraven. Ja, en ook gewoon de mensen die dus niet geïdentificeerd konden worden en die dan hier dan worden neergelegd. Ja, ik zie daar ik dacht een kauwgum, maar dat is een steentje. Ja, een klein steentje. Je ziet dat vaker bij monumenten ook waar mensen waar de doden worden herdacht. Dat is een teken als ik denk aan je. Het is door het Limburgs Landschap overgenomen, zeg maar. Hoe lag het er toen bij? Nou, sinds de jaren 50 is dus eigenlijk geen onderhoud meer gedaan. Ja, en dat betekende dus ook dat het min of meer terugging naar bos. Ja, en dat zien we hier dus ook nog steeds van. We hebben hier een stobbe, dit is waarschijnlijk een stobbe geweest en daarachter ook eentje. Ja, dus er kwamen gewoon bomen omhoog. Ja, het kwamen gewoon bomen omhoog. Het stond hier gewoon helemaal vol en de heg was amper nog zichtbaar. Dus we hebben om het weer zichtbaar in het landschap te krijgen en ook als je hier voorbij komt dat je weet dat hier iets is, hebben die weggehaald. Dus dan heb je nog alleen maar de bomen er rondomheen. Ja, en dan de heg weer bijgeplant wat nodig is. Ja, en die wordt dus ook iedere keer nog weer gesnoeid ieder jaar. Ja. En hier wordt ook gewoon gemaaid zodat het open blijft. Dat de contouren zichtbaar blijven. Ja, er mag dan weliswaar niemand meer liggen, maar het is toch altijd een begraafplaats geweest.